Het begint al een jaar met een teruggang in de Zeediek. Het project Holwert on Zee, dat goed 180 miljoen euro kost je maat. Doel is om van Holwert een toeristisch waterspotplek te maken, dat je oer het water met de boot komen kennen. Maar dan moeten deze stikken grijden wel verrooien in water of beter zijn in een mar. Ze neemt spielmar van goed 30 bunder. Handig had je maar je bootje naar Holwert willen, maar er is nog een belangrijk voordeel, zo blijkt het onderzoek. En je moet het eigenlijk een beetje vergelijken met het doortrekken van een wc. Het mooie van zo'n Waddenzee is, je hebt getij. Dus je laat bij hoogwater laat je zo'n spoelmeer vol lopen. Dan heb je een soort sluisdeur. Die doe je dan dicht. En als het dan weer eb wordt, dan doe je de sluisdeur snel open. En dan spoelt dat water in één keer naar buiten. Nou, in de tijd van een paar uur. Het is dus niet een echte wc dat het in een paar seconden gebeurt. Zo sterk is die stroming ook niet. Maar je gebruikt dus in feite de extra kracht van het getij om dat water op te slaan en dan snel door die geul te laten lopen. En daarmee spoel je dus met name het aanwezige slip weg. De uitkomsten van het onderzoek binnen net definitief. Er zullen dan ook vervolgonderzoek dienen we de matten. Maar één ding is wis, de plannenmakers van Holwert on Zee binnen maar wat blierd met de eerste resultaten. Als je zegt naar de problematiek die we momenteel met de vaargeul hebben, dan is het heel mooi dat dit echt als oplossing ook onstuurd wordt. Alle dingen die er omheen hangen, daar hebben wij natuurlijk ook een hele grote belang bij. En daarmee maken we nou het plan weer tot een beter geheel. En dat is dus ook precies het idee van Holwert aan Zee, om dus zo'n waterplas, een stukje Waddenzee hier naartoe te halen. Dus dat is een mooie dubbelfunctie. Al jaren binnen de problemen met de vaargeul die het volrekkert met slip en zoon. Maar is het gevolg dat er baggeren weer mat. Het water uit de spielmarkt en vooral het slip uit de vaargeul voortspelen. De mei liep het de helft van het probleem oplost en is Holwert zo'n duurt weer een stukje dichter bij zee.